beetje donker, hè? Zullen we even naar het licht? Even een stukje draaien. Skots en Skeef, ja, sta ik hier bij de band WOODWORK! WOODWORK! Uit Zeeland! Uit Zeeland helemaal, ja! Ja, je hebt wel een beetje Zoutzee haar, ja. Ja, wel mooi. Maar wie ben je? Stel je het voor. Ik ben Hans van der Werf. Ja. Hans van der Werf en? Ik ben Marco. Marco en? Mario. En Manuel? Mario. Mario. Wat heb je een mooie paard, Mario. Dankjewel, ja. Maar vertel. Ja, oh, dankjewel. Maar vertel, jullie zijn een ska-band. Nee, dat is de band na ons. Wij zijn een akoestische pop, rock en folkband. Oh, folk. Ik hou van folk. Ik hou echt van folk. Wij ook. Maar dan ga ik straks even een mooi vlogje van. Maar hoe lang zijn jullie al bezig? Dit is ons 5e jaar professioneel. Oké, en gaat hij lekker? Hij gaat heerlijk, ja. Ja, ben je ook al bij Giel geweest? Nee, dat nog niet. Maar Giel ook nog niet bij ons. Dus. Met de tijd dat Giel bij jullie komt. Maar ik vind, jullie hebben wel een hele coole bus. Als ze jullie zien rijden, hè, ze hebben een hele mooie bus met allemaal bloemetjes en het ziet er erg happy uit. Ja, volgens mij is de muziek ook gewoon kei goed, hè? Ja, natuurlijk is dat. En jullie hebben natuurlijk lol in. Absoluut. Het belangrijkste. Dat is absoluut zeker Kom je belangrijk. over? Is waar. Nou, hey, ik denk dat het je lucky day is. After this YouTube video, you're going to be very, very famous. Daar doe ik het voor. Oh, ik doe de verkeerde. Ik deed dit, maar ik dat doe maakt dit. niet. Hey, dankjewel. En ik ga straks even lekker dansen met jullie. Ja, dat is goed. Dit zijn ze!